Het is net met mijn gedachtje toch? Jawel, leuk. Oh, leuk. Is toch leuk dat dat nu kent? Ik ken ook paaseitjes toch? Of vergeet dat Maar zo één, ik kent niet samen, toch? Nee. Nee, best niet. Nee, het beste niet, nee. Doe mogen eens gaan kiezen. Ik ben echt op zoek inspiratie. Nee, vergeet dat niet. Ja. Oké. Dat is goed. Ik wil niet eens meer daar naartoe, want ik heb dat in Wil mijn... je het niet meer? in dat putje heb ik dat gedaan, had ik kreeg gewoon het gouden wapens en dat is het. En niet eens goeie, vind ik. Je kent toch wel de medaille krijgen? Van Ja. Sugar Cane. Maar weet je ook wat dat deed? Ja, dat heeft een knockback effect. Ja, met sprinten, ja. Ja, dat is in combinatie met de kneecapper wel echt nice. Ja, dat wel. Maar de kreeg dan legendary auto barrel shotgun of zoiets. Oh, heftig klinkt het wel. Ja, dat was eigenlijk een wapen van 3 keer niks voor mij. Die is invallends geweest. Ja, Ierland. Dit is eigenlijk mijn favoriete spot. Mag ik toch wel zeggen. Mag ik wel zeggen hoor. Mag ik dat Ja, zo zeggen? Ja, dat mag ik toch wel zo zeggen. Met Griekenland ging ook altijd. Die staan Oh, altijd instant 3 kistjes. en barrels. En een huisje erbij. Wat zit die barrels hier pakken? Of willen jullie dat niet? Ja, maar dan moet je wel even dit doen. Moet je dit doen? Oh ja. Doe ik wel. Dan... ja. Zo, dat is basig. Dat is bazig. Oh. Moest wel een beetje mazzel hebben met de storm hier, hè? Heb ik het idee. Ja, dat wel. Maar ja, dat is wel meteen goede loot of vuil loot. Dus ja. Vuil. En redelijk. Nou, je kent het nog wel even echt hoor. Maar ik heb ook wel dekker gehad dat je weer meteen paars kreeg in het begin. Dus. Paars. En omdat er zoveel kistjes staan, hebben ze natuurlijk ook meer kans dat het iets goeds is. Hè. Dat klopt. Oh. Tough luck. Dat wij doen. En de outlaw met goed de sentinel in. Ik wil met dat ding. Met het kabeltje. Dat vind ik leuk. Weet je dat leuk? Ja, het maakt zo'n leuk geluid. Tik, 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 tik. Ik ben wel blij dat ze gereageerd is. Met op mijn video dat ik Psychic moest vangen. Psychic? Psychic. Psychic. Ja, Psychic. Spice. Spiegies hè. Spiegies, ja. Spiegies. Je wordt heel hel geschoten. Even moeien. Ja, ja. Wat is het? Oh, dat is 2 bots ingehuurd. Dat is gek. Ik heb dadelijk geen kegel meer. Gek jongens. Ik zie hem nou wel, dus dat je wel. Dat is wel Wat verdorie. Scanner neer, niet. Wat verdikke me. Wat is er allemaal in de handen? Ja, hij shit me helemaal naar de piep. 74, wit. 73 blauw. Ik nu stilstaan jouw zin en leier. Helemaal aangaan. 60 blauw. Oeh, ja, Oh, verdorie. 74 blauw. 74 Je kent dat mij nu raken, ik ben achter de bij. Oh, grapje, achter ons zijn er ook nog. Oh, really? Volgens mij wel.
Weet wel zeker. Hij geeft hem hier. Dat is down. Dus. Oh, de best down knallen. Het is Ja, echt ja. Het was geen flauwekul. Maar dan weet je niet of dat nou een tweede is. Maar hoe is dat tweede dan? Die komt eigenlijk uit die stormje in de vod beten. Ja, zo gaat. Dat is ook nog geknald. Wat een gedeund, zei je. Wat voor 3 dubbeltjes. Maar dat was gewoon met rust laten. Zo'n boen pakken niet. Zo'n beest, weet ik niet dit. Ho, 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 ho. We moeten er ook nog naartoe, voor de kutstorm. Ja. Ik heb het idee dat ze niet zo fantastisch goed zijn. Ik ben op een dak. Ik denk dat ze nu pleiten zijn. Of niet? Ik weet het niet. Ik heb geen zicht. Ja, ze zijn weg op de auto's pleiten. Jullie kwamen de gouden beurs. Ik weet niet of je dat wil of niet. Ik heb nu blauwe collateral, dus daar hou ik wel. Het zal wel volledig leeggeloot zijn. Ja, de alarm iets al daar. Kistjes. Ja, even goed, hè, voor dat wel even live. Ik bedoel, wordt een flinke sandwich. Geen zelf zijn er nog. Maar die hadden natuurlijk zichzelf weer liggen hielen. Ik denk het, ja. Dat wordt een ekel zeg. Ik heb wel een kill. Ja. Oh, de was er raket. Oh, hier vuurs. Hoppa. Op de kop. Ik moet zeggen, dat 3D audio is er niet zo slecht. Nee. Dat is, ja, dat is persoonlijke voorkeur. Maar ja, ik merk niet heel veel verschil eerlijk gezegd. Maar ik vind het wel een leuk grapje. Nou, ik merk daar ook niet veel verschil, maar... Weet wel dat ik het vervelend vind. Oh. Veel geschiesel. Voor ons. Ik heb echt kegel nodig. Dat is een kist. Een blauwe. Achterig liggen keugelen. Oh, Mac. Dat is wel oké. Euro's, hè. Straight ahead. Het moet. Dan moet het. We moeten door. Dat is het gaatje. Ja, Oh, we kunnen hier een pubkin huren. Helemaal top. maar Ja, zullen we eerst de aanval overleven? ik heb één dood. Ja, maar... Ah, de tweede is erachter. Oh, Mac, je kan toch gewoon alles misschieten. Kan ze doen, ja. Zo. Hoppa. Maar er is nog een, hè. Maar waar dan? Ik zie hem niet. Storm. Laat ik een finish voordat er... Nou, dat pubje hier geen dus niet waren. Oh, jammer. Hij ga je maar één keer hier. Oh, Dood. pop. Ga je maar één keer huren, maar dat was toch doodgegaan in de storm. Dus ja, Doodgestorven. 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 Hier ligt wel nog loot. Er zit nog leuke loot. Holo Twister. Oh, oh, oh. Doe eens niet joh, mafkees. Maar we moeten wel over naar caravan of wat? Ja, denk het. Ik kan niks zien. Ik weet het niet. Ik word flink geraakt in ieder geval. Het kwam wel van Utah, maar is niet bij de caravan.
Oké. Hier is een launchpad. Ook leuk. Ik zie hem niet meer. Ik heb hem Kom wel nooit richting gezien. dicht. Hey, hoppa. Ik heb het eigenlijk met de launchpad weg. Hier is een vergiste dood in. Daar liggen nog keukelen zo. Hoezo geeft ze dat door en wie weet ze dat dan? Ja, daar staat een doodskop op. En hier dit even kapot houden. Nice, nice. Dan geeft ze niet door, dan ligt er maar net aan of het in de storm gaat. Oh. Vind jij Maar dat dat- goed? Maar dan ga je dan een speciale plek volgens mij, want dan moet ze voor betalen. Ik weet niet hoe het erg wordt, maar... Volgt zich wel, zit toch achter dich en ben hoger dus. En dan ga je ook altijd de rocket drill nog. Oh ja. Oké. Zien. Hij is hier. Vind die niks? Oh, dat zal de dingen zijn. De boss. Ja. Want heel zo het spannende muziekje. Auto, auto, auto. Later. Later kater. Toch 3 kills. Had ze flat. Meer als mij. Ah, dat zei het gaan. Wat zit dat dan? Dat ik meer kills heb gemaakt dan ik. Klopt. Ik sta het kist in een boom. Normaal gesproken heb ze het dubbele van mij. Niks leuks. Ah, ik ga dat minimaal metnemen. Ah, daar ga ik door. Oh, wat. Het is ook goed. Oh, ik wil eigenlijk naar de berg. De gouden berg dan. Een rode berg. Jongen, jongen. Ah, dat vind ik wel mooi hoor. Ja, vind jij dat mooi? Ja, dat is toch prachtig man. De berg. Geweldig. Vind je niet? Ik vind het geweldig. Hier is niks te doen. Ik heb er wel even stoppen. Gewoon overzicht en er is een launchpad. Oh, nog eens. Altijd fijn, altijd fijn. Ja. Ik heb nu 3 sniperkegel. Ik 0. Van mijn mammoet. Zo toch ergens met mijn mammoet zitten. Ik heb die net allemaal verknooid. Met die twee bij de tankstation. Die allebei verrekte voor door te gaan. Ja, ik ga je in totaal 7 of 8 kegel of zo door. Ik ook zeg het. De berg toch nog soms in de gaten houden. Want hij zal nog wel in zo'n liggen. Ja, ja. Zeker. Ja, maar ja, die zien is toch Ja, nooit moeten we daar hier. chillen. Nou, is een sniper-ups. Ja, maar zou maar net naar hier kijken. Dat is voor. Ja, dat is voor. Moest het weer gaan presenteren doen. Nee, maar ja, als ze met een sniper en scouten bent, Ja? dan geeft ze niet over iedere plaats 5 of 10 seconden door staan, want iedereen zoet ik snipen. Ja, dat klopt ook weer. Dus dan is het echt inzoomen en weer terug. Dus dan moet ze maar net zien dat we hier aan het lopen zijn. Ja? Kent. Zeker kennen, maar Zeer zeker. het is geen 100% kans, zeg maar. Nee, want daar waren we niet dood geweest. Nee, dat bedoel ik. Oh. Daar waren we helemaal... Ik heb het het is wel met een EA, maar ik kan het ook een beetje zien. 2 pixels of zo. Ik heb een sniper, er gebeurt niks. Er gebeurt niks. Waar sta je dan te staan? Ja, laat maar lekker staan.
Maar ja, ik heb nu een reserve-koptelefoon dus. Ja, wat zei je voor gisteren hoe je ze dan bestelde? Dus als ze hem hebt, dan deed je dan maar het weer. Ja. Dus niet, ja, maar mijn moes is wel echt kapot. Ja, maar dat ben je zo echt zelf schuld. Ik doe dat nooit eigenlijk met een moes op hebben. Maar Nee. ik denk ook dat ze dat niet meer moet doen. Ja, Dat is slecht tegen. ja. Ondanks dat het een net dure was. Ja, godverdomme man. Ik wil er helemaal niet heen. Ja, dat moet zo. Ja, ik weet het niet. Ja, kom maar hier. Even de launchpad, huppatee. Oh ja, even eigenlijk wel. Ik kon er niet voor terug. Nou, ik denk ook niet dat dat veel nut had gehad, maar goed. Shockwave had je wel gekend. Zo. Zo. Ja, is toch dat kleine beetje helpen als mensen vrienden rechtstreeks te ellende en niet. Maakt niet uit. Oh nee. Dat zegt het. Hop, hop. En weg. Op en weg. Waarschijnlijk zitten we dadelijk... Ah nee, we zitten niet klem. Dat is wel. Nou ja, ik dacht dat wordt zo'n smal ding en dat we dan dadelijk tegen een muur of zo aankomen. Weet je wel, dat we weer niet... Maar we helemaal achterhoed moeten. Zoiets, ja. He's in gloves, Chuck. I like that. Thank you very much. Drill. Nou, daar leg ik net al neer. Big Sven Mac. juice that. Oh, je mond, man. Oké. Nee. Dat toch de collateral. Is toch zo'n dikke rocket drill. Een paarse holo. Oeh, dat is wel heel chill. Oh, lucky the lot. Knieknapper. Oh, storm. Oh ja. Onze auto staat nog hier. Alleen manneke. Alleen manneke. Komt u. Un momento, por favor. Oké. Ah, we need ermee te werken. You never know, hè. Nee, ja, moet maar een sticky grenade in zitten, hè. Dat bedoel... Ja. Ik ken het. Oh, nog in een auto gebeurd. Leuk. Twee auto's. Oh, wat een feest. Waarom was niet met mij? Boom. Die shotten van mij waren toch genoeg. Oh ja, Ja, want één auto ontplofte. zo is. Maar ik ken daar doe niks meer. Ik mocht er doe niks meer aan doen. Ik heb nog maar 38 kegel. Kun bijna. De auto is dadelijk leeg, joh. Ja, en ik weet niet of we hier wel willen stoppen dan. Weet ik ook niet. Oh, wat goed. De storm. Oeh, zit die goed. Dat is wel nice. Het houdt dat de andere ook een honkbal knuppelen. Heb je dat gezien? Gehoord. En dat doel was het net. Toen zaten we nog in de auto. Oeh, nice. Kijk, gek. Wat is dat? Ja, ik heb wat niet oog.
Ligt op dat Pielenborg. Met dat stinkbol. Hij is op het dak. Ja, weet ik. Daar. Kut. Run, Forrest, run! Ik zweer het echt, hè, de stinkbol. Schat ik het niet. Oh. Dag slim te zien, maar ik kon je nog zien. Nu al mijn loot. Nog 9. Nog flinke shorter. Dan zijn er nog 3 alleen. Ja, ja. Hongerig. Ja. Ik zal vooral achter de kijken, want daar is het meeste los. Een rift. Oh, een rift launcher. Oh, nice. Rift launcher wordt heel veel gebruikt voor auto's. Zo, klim in de sheet. Ja, maar de achtervolgt zich waarschijnlijk niet. Nou, maar niks goed. Zo lang mogelijk in de loop. Dat is een chique parachute. Dank u. Dank u wel hoor. Ja, parasol. Dat is ook nog ik. Hebben ze echt mijn loot gewoon laten liggen. Ik heb ze nogal wat voor loot dat hun hebben. Ja. Is dit de beste loot, maar ik bedoel... Paarse holy, een sniper. Nice. Damn. Stoch hem. Ah, dat was jammer. Ja, Maar wel een goed putje. Och, heb weinig damage gedaan. Ik had mij goed geamuseerd, oh ja. 253, maar wel 3 kills. Ja, ik kent 2 keer 101, ik heb 53, is 3 kills. Auw. Potverdorie. Wat verdorie. Lig je te lachen. Dat zou ik ook maar gaan opnemen. Doe waar ze geen de content nodig hebben, dus het leek me handig. Staat nou aan. Ja, joh. We moeten door. De van net was wel echt chill geweest als ze die is opgenomen. Oh, zo komen er nog wel 100 puntjes. Nou, de laatste weken bij ons is nedergeur. Ja, dat weet ik niet. Nou, de livestream werd heel goed bekeken. Nee. We zijn er nog niet op. Nou ja, weet je wat zo vervelend is? Als je het via de PlayStation doet, kan je niet echt delen. Ja. Dus ja, dat is wel vervelend dan, hè. Ja, best wel, ja. Waarom reden we ook? Alweer echt? Maar joh. Ja. We gaan naar Hero. Oh.
Dat weet ik veel. Het fijn is aan het kijken best, Luc. Ja, leuk hè. Oh, ik kan hem al delen. Haha, grapje. Oh, hier vind ik het misschien wel leuk. Best groot hier. Dus kan je hier goed versteken. Probeer het dat weer te rollen. Oh, dan ga ik maken, ik ben wel veel te hoog. Beetje gracieus. Kijk, blokjes. Doe ook. Wat een loot meteen, jong. Loofloos. Hele kistjes extravaganza. Ja hoor. Portafogletje, nou ja, dat is niks. Wat zou je aan het doen? Nu killen. Jij durft. Zie je. Idee. Hier liggen minis in. Nice. I like all Oh. dit. Dat is een guard. Yo. Ja. Wel raad. Nice kiss. Hallo kistje. Word ik niet per se blij van of zo? Nu? Nee. Nee, wel dan? Niet uit die ramen springen, want dat is me gans een keer besloten. Best wel heftig. Dat is best wel heftig. In pump and sump. Pump en sump hoef ik niet. Nee hoor, dank u zeer. Ik zet even een scanner neer. Altijd goed, altijd goed. Ja. Hier zijn barrels. Ik kom er aan. Oh, hier zijn een beaming. Really. Ja. Dat is boven mij. Dus, hij was boven dich. Koekoek. Kou. En je pakt jullie de big boss. Dat is mij wel weer gezegd. Weet je, hoorde die? Ik heb nog 2 splashes, dus blijf staan. Dan zijn we vol. Ik moet dat snel zeggen, want anders best u er weer vandoor gaan dan. Ja, ben ik weggegaan. En dan ben ik weg, ja. Oh, merk nog veel kistjes. We moeten ze even goed onthouden, want anders weet verdraait niet meer waar ze zitten. Daar zit nog een, daar zit nog een. Check, double check. Check. Hebben we de auto of iets dergelijks? Motor. Maar hier ook verder weg. Volgens het geluid althans. Oh, dat is in die guards. Dat convoy. Je kunt een sniper kopen. Nog kegel. You can see, man. Oh, hier ligt niks. Mag naar onder. Hallo twister, helemaal goed. Ik heb best wel goede loot. Dat denk ik. Even de andere kant van het stadje bekijken. Wil toen niet kapper, want dat lijkt je. Graag. Ik heb me de Sub-Zero's gepakt. Vind je toch wat fijner.
Wordt geschoten. Ja, weet het. Oh, we moeten ook dekkend op. Oh nee, wil ik niet. Ja, helaas, pindakaas. Unfortunately, peanut butter. Vertaalt dit eigenlijk lekker in Nederlands, hè? Nee hè? Tunnel, denk ik. Nee hoor. Hoe dan? Daar. Nou, daar. Oh, grapje. Oeh. Suppress, oh. En hè? Wist je dat dan niet? Moet ik dat nou weten? Nee? Ja, omdat je dat iedere keer doe. Is dat zo? Ik heb hem vervangen. Als er een beetje leeg. Ik heb ze geen 2 met me, nou. Nope. Oh, Cute. wat hoor jij nou? Oh. Lees toch niks even voor mij, ja. Ja, nee, ik moet even... ik heb net minder kills verdicht, dat kan je niet hebben natuurlijk. Ja, nu wordt ze competitive. Hè. Je denkt, oh, er is nog iets. Kun je het niet hebben, hè? Dat hij zo op me gaat zitten, hè? Nee, dat moet ik niet hebben. Ik heb erin. Maar je meende wel dat ik weer niet launch rijden, maar goed. Heb Denk net dat op ik mijn me- gedacht met te zien. Ik denk nog ook het drill. Die heb je al, denk ik. Nee, ik heb Sub-Zero en ik wil niet die allebei hebben. Dan heb ik Oeh, 2 dat keer ging mobility. Hallo, boppers. Wow, heftig. Gaat inderdaad erg ver Ik omhoog. wil even blijven, ik vind die best wel oké. Voor trader, hier een outlaw. Heb ik. Outlaw. Outlaw, denk ik. Kom, Jacques, gewoon de berg op trampelen. niet. High en dry. Oh. Voor in auto. Wat je doet ook? Je hebt er al nog niks voor. Geen techniek heb. Als je eventueel de Sub-Zero ken ik, maar... Storm is best DW. Ja, maar ja, we hebben launchpad. True. Even kijken hoor. Ja, Foxy Vlog scheet. We kunnen dat proberen. Dat might be a long shot. Ja, dat weet ik wel zeker. Toch een aardige eentje. Maar met die trampolines, met die launchpad, ik heb ze echt niet ver hoor. Trampolinings. Nou. Ja, niet kans tot daar, maar... Oh, ik zie ze lopen. Foxy heet. Je ook? Ik ben ook bezig met zweven. Ik ga er graag op af. Dat is niet de bedoeling. Ik ga die toch even de pis lopen. Dat moet ik je wel vertellen. Dat vind ik helemaal prima, ja. Bot. Nee, kom nog maar door nou over wat het plan wordt. Dit is dat bot. Dadelijk is het Brutus en dan heb ik met één keer het heb ik af. Oh ja, dat heet de drumgun, hè. Ja, een mega dikke shotgun. En granaten. En weet ik wat. Ja, maar volgens mij is dat two barrel, wat ik bedoel. Een shotgun. Dat is ook een- Maar ik vond de sniper met de stink mis vond ik toch wel heftiger. Ik weet niet welke boss het heet, maar...
Als het uit te pakken is, dan is het wel instant. Of ja, instant is ook overdreven, maar de win werd een stuk makkelijker. Dus u is niks meer. Nee, en de Chris damage, wie langer dat ze erin blijft. Of ja, als ze erin blijft. Oh, oei. Daar kan ik ergens. Oh, dat ik zie. En Noordwest ook. He dead. Noordwest ook. Ja, heel vaag wel, dus niet echt dichtbij, maar... Oh, ik zie ze lopen. Kom maar dadelijk. Hier. Daar. See you. Oh. Lekker blijven. Oh, verdorie. He dead. Ik weet 100% zeker dat je twee zo. Oh, daar lopen ze. Boven de berg. Achter ons wordt ook geshot, hè. Kijk goed, die komen nu over zijn kanje op. Zorg dat ik net goed. Ben down. Very sandwiched. Toen was met de ander aan het vechten dan met mij. Daar kwam ik later pas achter. Oh, nee. Oh, ja. Er niks. Maar hun auto is wel redelijk caduc. Dit gevecht gaan ze niet winnen. Nee. De auto die er nu aan kunt, is er maar een paar keer op de shit en dan ontploft de hele zeik. Dat heb ik wel nog voor elkaar gekregen. Ik hoop dat die ene met die andere gevecht. Zo, dat is leuk. Dat gebeurt ook. Hang eens door, jong. Kees. Mafkees. Nou, geen toch aardige hits, maar ja, misschien maar niet. Misschien maar het deze meneer 20 miljoen haalt. Liggen zo zijn hoed op te fretten. Baba. Zo. Ik heb het op Facebook en op WhatsApp gedeeld. Dat is goed. Path began. Leuk hè? Ja, vind ik ook leuk. Ja, is ook leuk. Hartstikke leuk. Dan gaan we toch eens even kijken. Ik wil naar Magic Mosses. Oeh, leuke naam. Altijd goed. We beginnen we aan de boetekantje. Heb je de camera al besteld van de Super Switch? Nee, Ik hoor niet. ik wil eens even kijken wat het is eigenlijk. En of het goed is. En of je het wel wil. Oh, er verwacht nog meer previews daarvan. Of trailers. Sterker nog, ik denk dat ik even wacht tot het echt goed is. Dat ik even kan zien wie en wat. Want... Ja, dat waren ik ook aan het denken. Ik word niet nog een indruk van de kwaliteit van dat ding. Maar ja, ik ken ook Pino niet van een paar tientjes. Maar ik wil het wel eens even zien.
Maar wat was met Mario Direct dan? Qua de camera. Ja, dat is gewoon echt heel hapelijk. Nee, ja, gewoon een hele lege FPS en heel veel korrelig beeld en zo. Ik snap eigenlijk niet waarom ze dat lieten zien. Het was echt niet om aan te kijken. Wat raar, want het waarheid van 60 fps zou de Switch zelf hebben. 120. 120 zelfs. Ja. Oh, ik pak dit dus. Denk ik. Te laat, ik ben er al. Ja, dit gaat mis. Paniek. Ik heb paniek. Eén is af. Eén is down. Mooi. Ja, dat is goed. Snel. Tweede oog. Ik zak. On a roll. Ja, ik heb Scorpion Gloves, dus ik ga eigenlijk gewoon geluk met mijn loot. Want ze hebben Bezig. het veranderd aan. Oh. Ja, de komt zo in de fik te staan. Dat waren eerst niet. Kom maar gewoon Magic Monsters in. 1, 2 geweren, maar dat is niet zo. Weg heb mijn pistool. En dan de Scorpion Chisel. Thank you. Een scanner. Even nemen. Selecteren. Splashes. Nice, nice, nice. Een shotgun. Neem ik ook mee. Zo, ik ben vol. Holo. Met mist, altijd handig. Ik lig in een holo. Oh nee, grapje. Ik dacht dat het een groene holo was, maar het wel een twin mag. Ah, is ook goed. Dat is ook goed, hè. Ja, ik ga een pistool, dus ja. Dan is alles al snel goed, hè. Dat wil ik eigenlijk niet. Je kent ze in, volgens mij. Ja, dat is die ondergrondse shizzle. Die ondergrondse shuttle. Maar ik val niet dood, hè. Nee. Nee, nog niet. Oh. Moet u wel niet te veel of te lang blijven, hè. Want weet je wat de vorige keer gebeurde? Nog even. Thank you very much. Alleen we kunnen kloten. Godverdomme, geen idee. Zo. Even zien. Ja, dan moeten we via de wc-route. Ja, andere meneer is er niet. Is hier niks meer? Nee. Oké. Dat moet dan maar, hè. En voilà. Voilà. Ah, daar kom ik niet doorheen. Ha. Allemaal kogeltjes, dat is fijn. Ja. Het is fijn om een eend te zijn. Zoiets, ja. Ja, we zijn toch eenden? Wat is dit? Ik ben een kuuk, ik ben geen eend. Oh. Ik ben een eend. Denk ik toch. Dat liegt ze wel op. Skullburst, vind jij gaat voor dich. Nee, dank u. Daar. Hallo. Dat is. Oh, Nou, niks man. op het dak.
vind je daarvan, people? Ik vind het helemaal mooi. Oh, deze als vlammenwerper. Oh, dat is nog een. Yep. Pak hem. Tjie. Oh, hij irriteert me mateloos. There we go. Rechts. Haha. Zo. Oh, vela. Heftig healen. Ja, kom maar. Oh nee, ik heb die. Ik was al bezig met de medkits. Beetje zo'n om hem af te breken. Ja, dat is waar. Oh, dat hij de shizzle gecomplete. Dat heeft hij gouden wapens. Kom eens even gauw kijken. Nou ja, van mij mogen ze er allemaal hebben. En is wat ik eventueel zou pakken. Dat is de sniper, maar dat ligt eraan of Stu hem wel of niet wils. Die neem ik ook mee, ja. Oh nee, wacht, ik heb echt een man gemaakt. Zeker. Zeker. Ja. Sniper roosten in? Nee. Dan neem ik dat met. Toch die minis met. Een beetje gas geven. Dit putje, ja, dat waren zoveel shorts. Met Oh ja. de Scorpion. Maar jong. Maar jong, ohne ende. Zullen we de auto pakken? Why not? Mijn avond komen er alweer online, die heb ik klaargezet. Bats! Ik wou eigenlijk 5, maar ja, ik vind het dan zo stom om aan een nieuwe video daar de shorts van te pakken, zeg maar. Dan klopt het in in mijn planning niet meer helemaal. Wat zit er in de auto? Oh ja, nee, ik weet het, ik snap ik. Het zijn best nog veel uur. Zullen er ook een deel van hier zitten, denk ik? Who knows? Who knows? Nou, dat is van alles aan de gang. Kom, moet schappen. Oh. Hier. Lekker erin. Hij is hem dood. Ja, ik heb hem nog gereden. Lol. Ja, vrek het wel voor dood te gaan. Hier. Mis. Nou is hij echt dood. Daar zijn ze bezig. Oké. Misschien dat ik het met de man moet dan kunnen doen. Ja, ze zitten daar bij dat huisje, maar ze springen. Omhoog. Kom jij eens hier? Kijk, de eeuw. People. Gewoon omgekeeperd. Nou ja, voor die kill we hadden het echt wel weerd. Dat was zo ruig. Ja. Daarom zei ik, kom je eens hier en vap kwamen. Ga je, ja, ik was alleen niet erop ingecalculeerd dat er gewoon met de berg af zou gaan. Ja, hij viel wel omlaag, ja. 3-3. Ho, ho, ho. Oh, er zit een bug in de Baron's Double Down Pistol. Dat maakt Oh, niet ja. uit. Nou, ik hoorde hem toch. Ik hoor hem zelf niet. Wacht, ik was nergens staan. Hoort ze dit? Ja. Ah, ik niet.
Kom een auto. Ik denk niet dat we daarmee inhalen. Nou, de auto, dat is in ieder geval flink kapot. Kunnen ze niet meer filmen. Is kapot. Wee. Wat zo is dat nu? Nice. Helemaal goed, ja. Doe geen vrienden werk, hè, jong. Ik heb ook een kill, hoor. Dank u wel, hoor. Ja, het is gelijk. Gold Rush, dat is ook prima. Ligt je gaat van het shield, want dat ken ik wel gebruiken. Kom je eens gauw hier. Dat gewoon niet toch? Mijn legendary wegdoen. Want ja, ik hoor hem niet. En als ik hem niet hoor, word ik zenuwachtig. Serveus. Hier ook een trail. Wat voor niks. Wat vriend, wat vriend. Zijn er wel deelcoin dingen? Wat ook, ik deel dit. Een sticky grenade! Oh my Oh, god! Hey, wat is een deeltje? Niet! Ik heb één. Echt zo. Gaat dat voor alle? Denk het niet. Hier ligt wel nog een uniek aan. Ik heb einddeelbit. Nee, ik ook. Wat wordt het? Mocht hem Kopen. auto. Auto, don't like it. Zo. Laat maar komen. Ik heb sticky grenade. Oh my god, Sub-Zero. Oh, wat doen we dan? Wat doen we dan? Ik denk dat de bal op de berg reed of zo. Ik vind de Scorpion chiller, maar die zien we al op de helft. Kijk daar, lig je door heb. Ik heb keuzestress, wat moet ik doen? Ja, een muntje opgooien. Wat verdikken me. Ik voel de boel helemaal goed. Weer komen er aan, broer. Jawel, hier is een zipline. Dus. Oh ja. Yes. Even kijken wat zo'n deed, dan zit voor toch prima. Ik ga de sniper weg doen. Sniper. Sniper cochon. Ja. Il peut marcher au plafond. Ik heb nu ik heb nu allebei de Mortal Kombat shirt. De Twin Mag en een sticky grenade. Ze komen niet, dus komen door de poort hebben ik weer. Zit daar. Ik pak deze zeker niet. Laat maar komen. Sticky grenade. Boom boom. Oh, en hebben we ook sticky grenade. Laat maar komen. Ze hebben het misschien opgegeven. Nee, die zijn aan het pieken door die gaatjes, denk ik. Pieken zich maar ongeluk. Die gaan met de auto naar binnen komen. We hebben het weer I take it ook. Even nog een rapport hebben.
Zie er niks gebeuren. Het wordt boven ons weer wat speelt zich daar aan. Zo, heb ik ze wel een ingang gegeven. Nou ja, boeien. Ga maar, kom maar. Zus goed, ik heb een rood shit. Eigenlijk wel groeit, dat is wel jammer. Ja. Ja, kom maar. Of zo, net in zo'n boete. Verwacht even. Ja, maar bedenk ja, dat als we die keuze maken, we komen niet goed, zijn we de Shaka. Ja, we komen wel goed. Dat is rondjescentrum hier boven ons. Ja, kom maar. Kijk maar samen, hè. Boven op de berg. Zo eigenlijk. Even hier moeten. Dat gaat hem niet worden. Nee, nou niet. De schuss niet. Hier wel achter deze brikjes. Nu maar even rustig doen. Ik heb een sigaret draaien. 11 is 1 alleen. En niks sigaret draaien, we gewoon winnen. Ja, weet ik. Heb je net niet veel sigaretten draaien? That is no time. Is er al gebeurd? Doe. Even kijken. We zitten er al. Oeh. Shield, hè? Ja, moet vredelijk zitten. Ik vind het wel goed zo. Pats! Rift. Aanval. 2. 2 rifts. Dubbel rift. Ja. Laat maar, kom maar. Ik vind het geen fijn gevoel. Wij zitten hier niet goed. Weet ik, maar dat lijkt niet. Oh, dat lijkt wel aan zo'n. Structie misschien. Oh, en het is boven op de berg. Shit. Dat was netjes. Nee, nog niet, nee. Maar de storm komt. Let's go. Camp it out. When in doubt, camp it out. Ja, echt hè. Nog 7. Dat is 1 alleen, nog immer. Oké. Oh, hing even bieden of was? Nee. Nee. niet. Dat kan ik niet hebben nou, hè. Nee. Is me eens gebeurd. Le moment suprême. I know, Guadabi. Ja. Kom benen. Ah, nee, ik ben ook geref. Ik ook. Ik had direct de skydive goed gedaan. Even zien. Ja, even zien. Ik weet niet hoe ik terecht kom nu. Maar dat ligt net in zo'n creatief man. Want ik ben al geland. Het regent hier. Regent het? Het regent, ja. Oh nee. Ik heb me niet graag op een motor. Nee, komt van mij.
Ketsooi! Hij sloeg. Ja, ik wist wat zo was. Ja, het is een duo, dus maar niet uit. Wat verdorie. Hoe zit je dan ook? Ja, dat vraag ik me ook af. Ze zijn opgesloten. Ten top geweest. Zooi. Het is 2 tegen 1. Kom je nooit boven? Ben ik bang. Grapje. Cute. Leave me alone. Dit hebben ze toe. Misschien wel. Die hebben nu damage van de storm, dus dat is chill. Oh, ja, ik spring snel in. Jammer. Denk aan die moes, denk aan die moes. Ja, dat weet ik nog. Hij doet het nog. Wat echt wel een goed putje hier. 4 kills, 3 assists. 2 was te veel. Ja, veel te veel. Ja, veel te veel. Het is een pagina van de Battle Pass. Laatste pagine. Laatste pagine. Ja. Bida. Wat maak ik ervan? Niet veel. Weet ik veel. Wie ook, hè. Wie, en nog, ook. Heb zo nog, wie, nog. Wat is dat? Lalalala. 3 kiekers, maar niet tegen leven. Ja, het is ongelooflijk. Hebben ze net de goede play gemist. Oh. 4 kills, tweede. Net te laat, maar goed, hè. Doorgebeurt nog eens. Weet ze toch niet? Wat hè? Ja, of ze te laat zijn. Jawel, want ze tunen net in. Dat zag ik. Ik kan dat zien, recht boven het schermpje. Want ik zag ook dat jij hoi had gezegd. Hoi. Je hebt het nu maar rechtsboven de hoek gezet. Lachend gezicht met lachende ogen. Ah, Jamie had het wel gezien. Jamie had het waarschijnlijk gezien. Oh nee, doe bent live. Nee, niet live. Dan heb ik het gemist. Frudded Vlogs. Dan heeft Jamie stiekem ingesneakt in de live. Ja. Joh, helemaal wiet weg gewoon. Ik vind het prima joh. Weet weg. Hoppatee. In een weet weggeland. Weet hier. Heel ver hier vandaan. Ja. Ja, dat zeggen ze altijd bij Shrek. Ver van hier. Danielle stralend gezicht met lachende ogen. Jamie is Danielle. Ja, klopt. Dus eigenlijk schizofreen. Dat is ook oké, maar Ja, het is wel verwarrend. Ik heb een kwijker in de microfoon. De ganse dag. Ik wil er al niet meer. Nee, dat snap ik met dat koptelefoon op. Ja. Ga
handig, hè? Dat is handig, noise cancelling. Hou me. We gaan naar het eiland. Als ik dan eten bestel, ik hoor hem dan niet eens. Ja, kom leeg met die krak. Potverdorie. Hij is op het dak? Ik weet het nog niet, mijn rondjes te rijden. Ik heb een heel wel wapen. Dat is fijn, hè? Altijd fijn. Maar jong. Ongelooflijk. Bum met zoom. Wat is hier nou, man? Oeh, ik heb Sub-Zero. Ben er al. Oh, er zit toch een redelijk goed verstorm. Dat is wel heel fijn. Moet ze een twin Mac hebben? Nee. Oh. Dan niet, hè. Oh. Ga je hem dubbel. Hier is er nog barrels. Even een zizi. La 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 la. La, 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 la. Is lekker rustig hier. Ja, fijn doen we. Tu, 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 tu. La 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 la. Termite, ik laat het liggen voor deze keer. Termieten. Is dat nog in zo'n? Nee, jammer. Er is geen auto hier, hè? Ik weet niet of je dat gezien hebt, maar... Kunnen we wel doen. Leek mij wat handiger, niet? Nou. Wel het rocks op de short ding. Wat is het? Hier ergens. Ik weet het niet meer. Ik ben aan het twijfelen of ik Spider-Man moet livestreamen op mijn YouTube kanaal. Leuk, Spider-Man. Spider-Man altijd leuk. Spoderman. Ja, en de vraag is wanneer. Nu. Nee, nee. Doe zetten. Hoe ging net goed. Nu. Es gibt Leute hier. Ben biedig. Laat u zelf zien. Rechts. Boven. Hij probeert te ontsnappen. Nee. Ik nou het hier. Een misselijk man. Hij is boven nog, op de taak volgens mij. Is Kun je hem blijven lopen, dan wordt hij vanzelf zenuwachtig. serveus. Waar is hij nou? Zo, op het dak lopen, dat ging niet meer lukken nu. Oh, hier is een scanner. Daar gooi je het even neer. Altijd goed. Steekt er dus te wachten? Ja, hij stinkt ook weer. Die is nog vet. Ho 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 ho, er stinkt achter dich. Maar dat doet. Niks. Ik weet toch op dich heb vertrouwen, Luc. Ja, ja, ja. Wat is dat dan nou? Wat is dat nou? Weet ik nog niet. Hey.
Sticky. Deze plasma burst. Ook leuk. Als het groot en paars is, wil Jacques het vast hebben dan. Klopt al. We moeten wel een beetje weg hier. Ik hoor allemaal kisten, dan ben je dat degene zie nu. Er is nog één. Poepie poepie snippie. Hallo. Medische supplementen. Dan moet je even denken wat ze erachter ging zeggen. Ja, klopt. Ik denk dat de radiotoren te pakken is. Zo goed kennen. Het is ook best wel een obvious call hè, om dat te doen. Of niet? Ik wil wel uit. Ja, maar ja, dat het gebeurt is wel redelijk aanwezig. Aannemelijk. Ja, ik hoor het ook. Dus hier hoort mij ook. Dus dat is goed. Dus gaat. Zeven Job. Eigen vol. Ik zeg dingen. Zit ik geen schieten? Ja, laat me eens even kijken wat ik allemaal aan doen zit hier. Hier hoor, dat is niet waar hier. Minicamps. Zag het. Dat is een verrekkeling. Kijk wel. Vind je daar van? Weet ik niet. Ja, dat is goed. Kom mij de caravan om, wat is dat voor gezeik? Ja, ze zijn al lekker, ja. Maar nee, doe het. Kijk, Kwa- dat moest ook kapot. Ja, die kent ze mee. Liggen ze nu toch nog in de shit? Nee, dat was ik. Dacht ik hem zo. Heerlijk loot. Oh. Super jump. Nee. Wat? Een super jump. Jump. Oh, een jump. Zielen. Super jump. Ik dacht dat ze zo'n legendary pump and jump is. Nee. Die had ik niet. Rocket drill is ook leuk. Dat is ook leuk, hè. Pakt hij wat met. Even kijken wat hier liggen gloves. Oeh, welke? Want ik ben meer fan van Scorpion. Sub-Zero. Oh, die heb ik al. Maar ik pak ze toch wel, want dan heb ik 100. Je had die al. 100. Ik zou ook maar een shotgun metnemen, nou, dan is wordt het niks. Ik heb geen. Oh wel. 2 zelfs. Zijn niet veel gebeuren, niet, maar... De hele everywhere. Eens even zien. Tante 3. We zijn daar boven bezig. Ja, dan moeten we toevallig ook weer. Daar is een dan naar de ene. Ben ik daar blij mee? Nu. Moet het? Ja. Oh, dat is wel heel hoog hier. Easy. We passen met z'n tweeën niet achter de boom. Oh! Laser! Damn. Gaan ze wel vervelen, want nu ben je het meug. Ah, zak. Nee! Verkeerde wapen! Ja, wel. Wat verdorie! Nog eens aan
toe. Trommels, trommels, trommels. Bam, je happen. Hoe lekker dat, hè? Bam, ja. Frikandellen! Du darfst kein Frikandelle essen. Du bist Veganer. Kom je nog winnen? Dank dit. Ik denk het ook niet, maar misschien wel. Maar Mario Kart direct was dus niet zo denderend. Ja, wel goed. Maar Oh, dat alleen de wel. camera voel ik niks. En wat was nu het dingetje waarvan ze zei, wauw, die weg waar we nu naar? Ja, het is Mario Kart. Je kent ze wel op af natuurlijk. Maar... Je kent ze wel nu. Het is een beetje open wereld in dit. Dus je kent ze gewoon ganz Grand Prix. Ook volgens mij zelfs een beetje quest zo of zo. Dat was niet echt ganz duidelijk. Oké. Ja, het was wel al duidelijk dat het een open wereld was, hè? Ja. Daarom heet het misschien ook wel World. Nee, maar ja, dat waren een Nintendo Direct al. Dat klopt, meneer. Maar ben je een Mario Kart speler, dus ja. Nee, daarom. Dan zit je toch geen bulk. Nee, maar daarom dat ik even vraag aan je over, wat was nou zo speciaal, maar... Maar Mario Kart nu vind ik speciaal. Vind ik leuk. Ja, dat is wel. Nou, van. Ik kan niet wachten tot Pokémon Colosseum spelen. Boem, boem, boem. Ja, wacht. Ja. Tu, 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 tu. Ik wil nu ook zo'n goede loot. Ja. Wil ik altijd. Nee, ik vind het ook niet erg om af en toe eens gewoon van scrap te beginnen, maar... Begin je toch altijd wel? Ja, maar je snapt wat ik bedoel. Potverdorie. Ik bedoel, het is een groot verschil of ik in het begin alleen keugel ving. Of dat ik de gloss van Scorpion ving. Ik bedoel, daar kan ik wat mee. Ik heb nu nog 3 keer rakken, heb ik geen wapen. Oh, ik ga 1. 2. Oh, snipper. Snipper cushion. We zullen wel weer ongeveer van de andere kant van de map moeten dadelijk. Grote kans. Ik heb 2 minis voor jou. Heel even zelf. Hoezo? Jij is toch wel kunnen gooien? Ja, ik weet niet wie dat moet. Hier liggen ze. Ik weet niet wie dat moet. Nee. Jongen, jongen. Wat een muziek. Lekker DJ'en. Oh, sorry. En een pickbox. En barrels. Even zien, wat moeten we erin? Oh jeetje mina. Heel veet weg. En nog hier goed. Sorry. Er was een zipline. Een zipline. Ik heb al 3 scanners gevonden. Nou. Nou, dat is toch wel zeker. Fantastisch. Ja, ik vind het heel leuk. Spring je winnen van de boom heen.
Dat doe ik gewoon. Ja, doet hij. Ga je shockwave. Maakt niet uit. Ja, de ene de Fletcher Kane medaille al. Lopen van reageert dadelijk. Maakt niks uit. Ja, zo'n goede wapens veeg je toch niet. We maken een omtrekkende... Oeh. Ja, dat wil ik. Dan weten we er nu voor te wachten. Ja. Niet zo. Maar, waar gaan we heen? Pakken. Ik dacht dat dat de beam was, maar dat was niet. Beam! Pico, beam. Oh, Ja, doei. manke echt. Wie is er af? Er is nog één op mij bezig. Oh. Ja, helemaal door. Dat is een sniper of iets. Oké, dat duurt niet. Ik zie hem niet, juist toe. Ja, daar is mijn mist de hele tijd. Vind ik wel komisch. Zijn er 2? Maar je hebt er niet allebei zo'n wapen. Eén heb ik flink gehit. Dan moet ik nu stoppen. Ja, weer ook. Oh, dit is net goed. Ik kom in naar hier geglid. Ja. Hoppa! Oh, er is nog één. Met shockwave. Die heb ik sprint. Nee, nee. Nee, ik ben niet. Zit hier te verrekken. Nee hoor. Holle. Laat hem komen. Mijn best toch? Ja joh, maar ja. Kleed hem al af, geen probleem. Zodra zijn grenades op zijn, heeft er niks meer aan. Ik wil niks meer door. Ik weet niet waar er weer is. Bij de boom. Oh, ja. Kut, hè, mee. Maar hij heeft niet veel qua wapens, want dat is volgens mij met een pistool aan het schieten. Laat me Ik heb naar recht toe. Pakken, man. Ja, ik weet het. Storm. Ah, jammer. De eerste hij wel wel goed te pakken. Jazeker. Ik moest de kneecap er niet oppakken. Voor whatever. Please. Zij heb natuurlijk lange weg ingehouden. Dat snap ze natuurlijk wel. Laat je me passen in een map. Ja, beste wel ja. Ekelbal. Ik vind dat niet leuk hoor. Nee, dat is niet leuk. Moeten ze mee opbeuren. Nou, ik doe nog eentje hoor. En dan moet ik toch met de hond naar buiten. Toch. Grote woef. Ding dong, ringelingelinge, laat me ding dong. Oh, parasol. Ja, maar achter. Oei, oh dat is leuk. Ik kan ze nog ophouden, zeker. Kun je daarop houden?
Kijk me gewoon. Pa. Ik heb zo de bal spelen. Kijk, ze zijn niet lekker shitten. Jongens, wacht die poeper. Ik kan niet lekker schieten. Nee, dat bleek. Als we spelen. Hoppa! Ja, mooi. Dit is veel leuker. Dit is wel leuk, joh. We gaan het zeggen. We gaan het zeggen. Ik ben er al lang niet meer geweest. Hoe is hij? Ja, goed. De hoed. Weer achterin gaan. En als ik dich nu niet zie. Ja, dan is het wel... Oh, daar. 3 landen punt. Ja. Is dat een black market? Zal het niet. Ja, maakt toch niet goed. We hebben toch niks. Nee, dat was een tractor. Oh, zo. Nee, want we hebben ook nog niks. Nee, dat weet ik. Oh, maar oké. Wat is deze? Ik ben nog niet geland, hè, dus Ik zit vast achter een puiltje. heftig allemaal. Ja, weet ik. Ik heb een wapen, dus dat is wel iets. Aha, nice. Naar beneden. Runtergehen weer, ja. Je zijn naar de wc ingegangen. Shoot. Ik wil de wc. Maar, Dit is wel heel vervelend hier. Het is niks te horen. En hij heeft alles gedoet hier. Heb je toeget? shotgun. Ik krijg niks. Je moet voor wel een missie doen. Ja, dat is even trek. Oh, nee, laat maar, dat is dat dealbuilding, denk ik. Bitcoin of iets in die richting. Oeh, yes, thank you. Ik heb een wapen gekocht. Oh, wacht, moet ik die kallen? Ik heb mijn big shield gekocht. Voor bezig dus. Collateral damage. Ja, zeker. Hier wil ik er ook niet van. Dank u. Hier heb ze nog een mini. Dan moet je me zagen getrampeld. Dat is toch niet waar? Ja, dat is wel waar. Ik denk dat het dadelijk hier onder die trap vandaan kunnen. Nu hoor ik hem niet meer. Oeh. Spannend, spannend. Ja, heel spannend. Ik vind alles spannend. Nou, kom eens hier. Oh! En hè? Hij zit boven aan de trap. Oké. Willing Michel. Ja, dan moet er daar gewoon leeg komen. Hij is er. Oh, dit is een blaak. Oh, hij is mythic. Dat verklaart al veel. Ik denk op het geeft dat het ineens snel dat ik af ben. Ja, het ging heel snel. Ja, Ik had hem niet gezien hoor. ik ook niet. Even mijn rewards claimen. En dan gewoon ik even ertussenuit. Even ertussenuit. Ja, even cooling down. Wie is dit? Ik heb al een jaar naar meer gekeken. Maar oké. Ja, dat doen we echt niks met hè. Ik ben er vandoor. Die betekent niet uit mijn zakje. Nee, ik ga er ook vandoor. Het strak moet voor ook wel live hè. Ja, 8 uur. Want we een beetje energie sparen. Tot 8 uur. Hè. Dag. Tot 8 uur.
Bedankt voor het kijken. En om 8 uur zijn we weer terug. Laters.